Vandaag hebben we in de schuur een Sparta Ion RX S Plus, als ik het goed heb. Hier staat hij. Ik ben benaderd door een kijker van mijn YouTube kanaal met de vraag of ik deze Sparta net als die andere ook zou kunnen ombouwen op zo'n manier dat hij een gashendel krijgt. Ik heb natuurlijk uitgelegd dat dat illegaal is, maar goed, we moeten nog even wachten op onderdelen, maar we kunnen in ieder geval het achterwiel eruit halen, want daar zit de controller in en die controller die mag niet meer meedoen. Daar komt een andere voor in de plaats. Dus in de lucht en demonteren maar. Nou, het wiel is eruit. Nu is de kwestie van de deksel eraf halen. Turks boutjes. Zo. Nu nog eventjes markeren hoe de deksel op de hub zit. Het was even een gedoetje, maar wat ik heb gedaan met een hele scherpe beitel, ben ik begonnen om daar tussen te komen. Eén voor één, heel klein beetje. Net zolang tot er iets meer ruimte kwam. En daarna ben ik met schroevendraaiers, die zijn natuurlijk van smal gaan die naar breed, als een soort wedge, zo ertussen getikt. En dan om en om. En dan steeds ietsjes verder. En dan komt langzaam zo die deksel omhoog. Ik heb hem nog niet helemaal los, maar dan komt deze los. Kijken. Het is echt een geduld-kwestie. En zorg ervoor dat je niet de windingen hieronder beschadigt. Hè? Dus niet met die schroevendraaier erin en dan zo. Dat mag absoluut niet. Kijk, hij zit nu al een stukje losser. Eens kijken of ik zo... Ja, er zit nu echt al veel speling op. Nou, we gaan maar doorknippen. We komen gewoon niet verder. Zo. Zo. Nou. Yes. Zo. Een haakje. En de rode en de gele. Kom maar. Zo. Nu hebben we die teruggehaald. En nu kan de deksel eraf. Voor de montage van de bekabeling in het wiel is het handig dat dit lager eruit gaat. Maar dat zit nu echt vast. En je kan gaan slaan, maar dan maak je het lager kapot. Wat het simpelste is gewoon met zo'n verfstripper de buitenkant warm maken. En dan valt het lager er zo uit. Nou, dat was 1,5 minuut verwarmen. En 1 tikkie. Zo haal je dus dat lager eruit zonder het te beschadigen. Ik heb even een
tijdelijke setup gemaakt. Je ziet hier die sensor zitten. Rechts daarvan, daar is de blauwe. Dan zit hier links de groene. En die daar, dat is de gele. In dit geval even bruin. Maar kijk, ik heb hem gemarkeerd. De bruine, dat is dus de gele. Dus geel, blauw, groen. Zo heb ik het even aangesloten. Aan deze kant van de draad heb ik deze connectoren gemaakt zodat ik het aan kan sluiten op de bedrading van de controller. Maar voor het centreren, want nu wil het wiel niet draaien, die magneten die slaan tegen de zijkant aan. Dan ga ik eerst de kap tijdelijk erop monteren. Ik heb het lager een beetje ingevet aan de buitenkant en dit hier ook. Zodat ik het er weer uit kan krijgen. Goed, ik ga de deksel er even op doen. Dan kunnen we zo een testje doen. Dit is even een proefopstelling. Het is inmiddels de 4e controller. Deze controller die zou volgens de specificaties ook sensorless wielen, dus zonder een halsensor, moeten kunnen aansturen, maar Amahula doet die niet. Vervolgens heb ik 2 andere controllers geprobeerd, maar ik was vergeten de halsensor los te koppelen van de fiets waar het allemaal op gemonteerd zat. En dan wil het wiel ook niet bewegen. Nou, uiteindelijk heb ik gewoon een andere controller besteld. Dat is deze. Met allemaal van die waterdichte plugjes. En met de mogelijkheid om er een halssensor eventueel wel aan te monteren. Die lijkt het te doen. De display gaat aan, geeft geen storingen. En de gashendel zit erop. Nou, zoals je ziet, je kan gas geven. En die doet het. En wat extra lastig is bij deze fiets, is dat het een Hollowtech as is. En wat je daar niet voor kan krijgen, of althans moeilijk, is een goede magneetsensor. Nou had ik nog een oude magneetsensor liggen. Die zaten van die tandjes binnenin. En die heb ik eruit gehaald en het gat precies zo groot gemaakt als de getande rand. En deze komt dan tegen het binnenlager aan. En dan draait hij eigenlijk heel mooi mee. En als je de trapas of de trapper erop zet, de crank, dan heeft hij hem echt mooi klem en draait hij vrij rond. En dat werkt ook nog. Moet ik even de sensor erbij pakken. Die ligt hierachter. Kijk, het lampje brandt al. Zo. Houden we hem erbij. En daar gaat hij. Dus ook op die manier functioneert het. Dan komt nu het priegelwerk. En het moet in een bepaalde volgorde. Er zit zo'n kunststof hulsje omheen. En daar zit een soort siliconenkit in. Ja, dat is nu een stukje uit. Maar daar ga ik nieuwe siliconenkit in proberen te doen. Maar de volgorde is dus die erop. Zo. En dan deze een eindje laten zakken. Dan kun je deze 3 draden, de 3 fasen er doorheen schuiven. Die moeten vervolgens
daar doorheen zien te komen. Ja, ik heb nog steeds niet door hoe ze dit doen hoor in de fabriek, maar oh. Ja, ik kan nu het bochtje niet maken. Ze moeten hier zo weer uitkomen. Eens kijken. Even een klein beetje voorbuigen, misschien helpt dat. Ja, kijk, ik heb er al 2. En dan die gele nog. Even iets beter voorbuigen. Zo. Kom maar. Je kan het. Ja. Oké, dus nu heb ik ze alle 3 er doorheen. Nu kan ik hier dus de oogjes aanmaken, zodat ik ze hier aan de 3 fasen kan bevestigen. En dan moet ik er nog de siliconenkit in zien te krijgen. Gaan we nu proberen daar wat kit in te krijgen. Zal niet zo heel makkelijk gaan. Bijna geen ruimte, maar ja. Toch maar even proberen. Nou, er zit daar wat kit. Hier nog even. Nou, zomaar eens proberen. De deksel kan erop, maar niet zonder een klein laagje siliconenkit. Dus dat gaat er even op, hier zo. Heel dun laagje is genoeg. En dan kan de deksel erop. Kijk, hier komt het ook. Mooi. Deze nog even. En daar komt de kit ook naar buiten. Nou, proberen alsnog deze erin te krijgen. Ja, nu pakt hij hem. Deze nog. Top. Dan zit het wiel weer in elkaar. Ik zit even met een probleem. Ik weet niet meer hoe deze onderdelen erop zaten. Ik weet wel dat deze als eerste eroverheen gaat met dit inbus dingetje naar beneden. Maar als je
hier van binnen kijkt, dan zie je dat dit dunner is en steeds dikker wordt. En ik zie daar ook wat blauwe kit in zitten. Dus wat ik eigenlijk vermoed is dat ze dit hebben ingekit en die eromheen geschoven en dan deze zo dichtdraaien. En dat dan, ja, die kit helemaal zo de boel af moet sluiten. Deze kant op draaien, zeg maar zo, dat lukt niet. Deze kant wel. Nou ja, tot hoe ver doe je dat, hè? Nou, ik ga maar op mijn gevoel af en dat betekent nog wat kit erbij. En dan maar vastzetten of zo, ja. Dan hoop ik dat er nog wat kit uitkomt. Nou, is dat ding nou al helemaal verstopt? Oh, dat lijkt het wel op. Ja, dan ga ik toch even een oud trucje proberen. Zo. Nee, deze kit, zie je die plak nog? Maar hij zit hier verstopt. Dit is misschien uitgehard. Wat je dan kan doen, als je een luchtcompressor hebt. Die heb ik. Hier zo. Eens kijken wat er uitkomt als ik daar even mee blaas. Eens even kijken hoor. Wat gebeurt er? Oh, er komt wel wat uit. Dit is in ieder geval al wel een bruikbare kit. Ja. Ze plakt lekker. Het was niet helemaal zo de bedoeling, maar goed. Even kijken. Zo. Nou, zoiets. Dat is één. Zo. Die ook vast met zo'nzelfde inbus. Nou ja, een beetje dat overtollige kit weg en dan, nou, misschien is hij dan wel aardig waterdicht. Nou.
Nou, eens kijken of het achterwiel er zo in kan. Even kijken. Oké. Nou, laten we dit eens proberen. Nice. Zo. Nou, ziet er netjes uit, toch? Ja. Dit kan ook wel wat netter. Even een dopje op. Accu te kunnen gebruiken moeten we wat aanpassingen doen. Normaal gesproken zit deze, die zit hierop. En op een of andere manier geeft de controller dan een seintje dat de stroom ook echt daar naartoe mag, dus naar de fiets. Ja, en dat signaal, ik weet niet hoe ik dat signaal moet geven vanaf een Ali controller. Dus ik sluit hem gewoon rechtstreeks aan op de grote plus van de accu. En die gaat via de kabelboom zo naar het contactpunt toe. Wat ik ook heb gedaan is deze kabel met 4 kleuren, blauw, bruin, oranje, groen. Die gaat hier onderdoor en daar zo, daar zit een stekkertje, daar zat die in. Die heb ik eruit gehaald, want op een aantal van die draden staat wel iets van 38, 40 volt. En ja, normaal gesproken staat dat in verbinding met de controller die in het wiel zit. Maar ja, die controller is er niet meer. Dus ik heb hem eruit gehaald, zodat ik deze draden, die naar het stopcontact aan deze kant gaan, kan gebruiken voor de verlichting. Tenminste, de bruine draad, die heb ik afgeknipt. En die zit nu hier zo aan het achterlicht vast. En daar komt straks 5 volt op. Er zit ook een zwarte op. Dat moet ook, dus een min. Maar via de bruine gaat straks dus 5 volt naar het achterlicht. Even een tip. Kijk, de kabelboom die gaat er dus zo onderdoor. En dan zit die zo op het moederbordje. Nou, er zit een weerhaakje op. Die krijg je bijna niet los, maar kijk, ik weet niet of je het goed kan zien. Maar het weerhaakje moet je aan de bovenkant indrukken. Zie je? En dan gaat het weerhaakje open. Dus als je dan open gedrukt hebt, kan je het stekkertje van het BMS afhalen. Wat ik heb gedaan om even iets ruimte te maken is dat schroefje daar. En daar zit nog een schroefje. Die heb ik even losgehaald. Dan kan het BMS een beetje die kant op schuiven. En ik heb het bordje even iets omhoog gehaald. Door deze weerhaakjes even naar achteren te duwen en het bordje omhoog te tillen. Want dan kan het stekkertje, dit stekkertje kan dan zo eronder doorgetrokken worden. En dan heb je hem vrij.
Vervolgens weer terugschuiven, erin klikken, 2 schroefjes er weer in. En dan is het weer klaar. Dus dat waren de aanpassingen voor de accu. Dus die losmaken, zodat hier geen stroom meer op staat vanaf de accu en het BMS. Dan mag je de bruine draad doorknippen. Daar heb ik een stekkertje aangemaakt. En die gaat naar de plus van het achterlicht. En daar moet straks dus 5 volt op komen. Vanuit de buck converter. Ja, dat is voor nu even de aanpassing. En ja, doe het voorzichtig. Laat ook geen schroefjes en zo vallen op het bordje, want dan maak je sluiting. Echt heel gecontroleerd werken. We kijken hier naar de onderkant van de fiets. De trapas. Dit is een Hollowtech trapas. Daarvoor heb ik al een aangepaste schijf gemaakt. Dit gat past precies hieromheen. En als de krenk erop zit, dan draait hij hartstikke mooi vrij mee. Alleen dan moet de sensor, en dat is deze sensor, die moet wel precies goed hier zo voor zitten. Maar ja, hoe maak je zoiets vast? Stevig vast. Dus ik ben even aan het nadenken gegaan en de standaard zit hier aan de achterbrug. Dus dat betekent dat we dit vrij hebben. Dus ik ben een beetje aan het slijpen geweest en aan het boren. En ik heb hier een vulstukje wat je kan verschuiven. En ik had nog zo'n vulstukje gemaakt. Maar daar heb ik even een arm aan gelast. Zoals je ziet. En nou, doordat er een sleuf in zit, kan je de positie goed bepalen. Wat ik ook heb gedaan, ik heb hier een kleine uitsparing in gemaakt. En dat is ervoor bedoeld voor het volgende. Kijk, door de tie rib hier zo omheen te doen. Als je die aantrekt, dan kan hij niet meer die kant of die kant op. Hij zit op een vaste plek, want de tie rib die valt precies in die uitsparing. Nou, moet hier ook nog een tie ribje omheen. En dan kun je hem zo erin doen. Heen en weer schuiven tot je positie oké is. Dan draai je hem vast. En op deze manier hebben we dan een stevige plek gemaakt waar we de sensor aan vast kunnen maken. De onderdelen zijn in de kleur zwart gespoten. Even kijken. Mooi. Oké, die gaan we daar even monteren. Even een kleine close-up van de constructie. Nou, dit stuk staal, dat zit goed vast. En hiermee kun je nog een beetje fijn afstellen via dat asje. En ik zal het even ronddraaien. Zo zou het dan moeten functioneren. Nou, de fiets hangt weer in de lucht.
De accu die aangepast is, die zit erin. Trappasensor zit hier op een Holotech. Even duimgas aangesloten. Hier zit zo'n kleurendisplay. Even aanzetten. Nou, ik zet hem even in standje 3. Duimgas. Dat werkt. En dan deze. Die helpt ook mee. Verlichting. Plusknop indrukken. Achter en voor licht. En dan nog de walk assist. Hartstikke mooi. Beetje afwerken. Proefrit. De fiets is helemaal afgemonteerd. En ik wilde een proefrit gaan maken. Maar er kwam al heel snel kabaal uit de motor. Dat ging over toen ik 1 keer op snelheid was. En dan doet hij het eigenlijk hartstikke goed. Geeft hij goed gas. Maar hij komt niet uit zijn eigen beweging op snelheid vanuit stilstand als hij belast is. Dus ik zal het even laten zien. Ik doe hem aan. Ik heb hier een duimgas. Als ik dan het wiel loshaal. Je ziet dat hij even naar achteren gaat en dan naar voren. Misschien is dat een teken. Maar als ik hem even echt vol gas geef. Nou, hartstikke mooi. Maar als ik nu de rem iets inknijp en ik geef gas, dan gebeurt er dit. Ik kan hem gewoon niet vooruit krijgen. En als ik hem even zijn gang laat gaan en ik rem dan heeft hij best kracht. Maar onderin heeft hij dus geen kracht. Dus uit stilstand, ik zal even het wiel zo erop zetten, ik geef nu gas. Het lukt hem gewoon niet.
Nou, dan gaan we vanuit stilstand. Hier zit de gashendel. Maar ik zal toch een beetje mee moeten helpen. Voordat hij stil wordt. Dus daar gaat hij. Dit is alleen op het gaspedaal. Dus ik hoef niet te trappen. Je ziet het aan mijn schaduw. Zal ik veel te doen? Goed. Hier gaan we heuvel op. Even wat meer ondersteuning. Dat is gelukt. En we gaan weer een beetje naar beneden. Gas los en gas bij. Zo, bijna stil. Dan ga ik trappen. Nu trap ik. Kost geen kracht. Alleen het pedaal moet ronddraaien, dat is alles. Het gaat al vrij snel, heel snel. Maar ja, het op gang komen gaat gepaard met een hoop kabaal.